Ik ben Sietse van der Wol. Ik ben 53 jaar oud en ik woon hier in Grauw. Ja, dit zijn twee auto's, twee barrels. Nou, die ene is net echt een barrel, de Orenwol, de blauwe. Dat zijn twee auto's waar we mee naar Afrika gaan. 4 november, dan vertrekken we. Eerst gaan we naar Dakar, daar is een soort finish naar 3 weken. En dan rijden we terug naar Gambia, waar we een bepaald goed doel gaan adopteren. Ik ben beslist geen coureur, ik ben echt net ontzettend technisch, ik ben accountant van beroep. Het is in principe net gevaarlijk. Er zitten wel bepaalde risico's in zo'n avontuur. Zeker een land als Mauritanië is net safe, is net veilig. Ja, uiteindelijk bloot hij daar in Afrika. De snijens wordt hij steeds maar veild. En de opbrengst is dan voor het goede doel wat we adopteerd hebben. En we nemen met passie de Friese vlag mee naar Afrika, naar Gambia.